and see into the trees. Ik ben Chris Willems. Ik fotografeer, documenteer en inventariseer wegkruisen in Limburg. Ik beschik over 2900 foto's alleen van kruisen in Limburg. Het kruis hier achter mij, dat gebruik ik altijd als slotkruis in mijn dialezingen. Vooral om de mooie tekst die erop staat. Bewaar uit het verleden geloof en goede zeden. Vergunt nu naar de Van Tienhovenmolen achter mij daar. En dan gunt voor het kruis bespreken van Goldsmith Klaas. Het oudste moordkruis wat Limburg Riek is. Versteunt hij bij de Van Tienhovenmolen en vergunt met het eerste kruisje beginnen dat ter nagedachtenis staat aan Goldsmith Klaas. Goldsmith Klaas, dat was een chagereer, een man die langs de boerderijen en herrenhuizen ging om zijn waren te verkopen. En dat kruis dat is hier ingemetseld in de Van Tienhovenmolen. Het is hier geplaatst toen de Van Tienhovenmolen in 1850 is gebouwd, heeft men dat hier ingemetseld. Voorheen had het schuin tegenover de molen gestangen bij de herberg. En het verhaal achter dit kruis is eigenlijk dat de Goldsmith Klaas, dat was een handelsreiziger die goud waren en zoiets verkocht, die langs boerderijen en herrenhuizen ging. En die zich hier in de herberg wil overnachtte. Hij had zich een flinke pot beer achter de kiezen geslagen. En er was half zaad, zal ik maar zeggen. S'nachts is hij door de waard en die andere gasten die in het café waren beroofd. En toen heeft men later van de dorpel, van de voordeur, heeft men dit kruis gemaakt. Dat dus hier in 1850 is ingemetseld. Dit is het memoriekruis dat hier geplaatst is ter herinnering aan Walter Engering. Walter Engering was een jong van Epe en op 7 december 1985, toen had het in het Heuvelland heel erg gesneeuwd. Walter Engering was met zijn vriendjes en vriendinnetjes hier tegenover in de berg waren ze aan het sleeën. Walter Engering is daar met een rotvaart de berg afgekomen en is beneden neven de ingang tegen een drinkbak aangereden. Walter Engering, dat was eigenlijk op slag dood. Ter herinnering aan Walter Engering heeft Leo Moor dit kruis hier geplaatst. En
het stond eigenlijk in de meter of 10 van deze plek verwijderd. Maar ik heb het dat in 1993 heb ik dat hier op deze plek gezet en ik doe nog het onderhoud van dit kruis. Dit is het memoriekruis van de familie Meijs. De familie Meijs was een familie die bestond in eerste instantie uit 11 kinderen, waarvan 2 jong overleden. En vader Meijs vond de laatste dag van de oorlog vond er een granaat op het land en daar wilde hij gewoon demonteren, toes op de keukentafel. Die wordt ontruimd. Zijn nieuwsgierige kinder en de vrouw die zaten om die tafel heen begon te demonteren aan die granaat. De schroefdupjes worden afgeschroefd, er kwam het touwtje vrij en Emes zag op een gegeven moment trekens aan dat touwtje. Nou, dat wordt gedaan. Er viel een harde ontploffing. Hubert Meister wordt dodelijk geraakt. Zijn vrouw en de dochter Anna die worden ook zwaar verletst. Die zijn naar het ziekenhuis gegaan en die zijn er een paar dagen later ook overleden. Het wordt bestuur Kronbach het initiatief in de 2000er jaren nam om hier kruis te plaatsen, om die familie dan toch te herdenken. Dit kruis is afkomstig van de kerkhof in Sleenaken en het heeft nou een opknapbeurt heeft het dus hier in vlakte in de nabijheid van hoe het ongeluk gebeurd is het dus hier geplaatst. Dit is het memoriekruis van Arnold Bouillon. Arnold Bouillon is in 1860 is hij hier door de bliksem gedood. Arnold Bouillon dat was een boerenknecht en die of van IJs naar Waalwiller ging of van Waalwiller naar IJs. Dat is nog niet bekend. En die bij hevig onweer hier onder de dikke boom is gaan staan en die door de bliksem is gedood. Dit is dus zuiver een memoriekruis. Alle kruisen die ik gezien heb, staan in mijn nieuwe derde boek. 50 kruisen, 50 verhalen. Dat vanaf heden overal hier te koop is.
Het muzikale dorpje Ees is sinds kort een semi-professionele zangeres Rieker. Het is Florence Hamers van de Ezerbosweg, die met de regelmaat van een klok ook in Maastricht woont. Het hoogtepunt uit haar voorlopige carrière is een optreden in de eerste ronde van Una Voce Particolare van Ernst Daniel Schmidt. Florence Hamers, du bist weer eens terug op die oude adres, IJzerbosweg in Ees bij Ding Ouwes. Heerlijk om terug te keren? Ja, zeker. Ja, ik blijf toch van Ees. Hè. Ees is een muzikaal dorp. Het is bekend om zingverenigingen, muziekleven, koren, solisten. En du bent ook een van de aankomende solisten. Du bent aan een zangcarrière begonnen. Zij het vrij laat, op 22-jarige leeftijd. Waarom zo laat? Ja, wie is het gekomen? Ik pas laat beseft dat ik dat leuk vond en dat ik dat wohl en goed. En toen ben ik op 22-jarige leeftijd nog begonnen met zangles. Want daarvoor had ze aan de Universiteit Gezondheidswetenschappen gestudeerd, dus dat had niks met muziek te maken, leek me. Nee, daar was ik toen nog mee bezig inderdaad, met die studie. Het is gewoon als hobby begonnen, dus het zingen. En ja, langzaamaan is het toch het belangrijker geworden. Ja. En toen begint het wie langer wie schoner te vingen? Ja, ik zou nog meer proberen om er ook het meer mee te kennen. Dus ook als zangeres te kunnen werken. De aanleiding voor dit gesprek hier in Ees is eigenlijk het gans Angers. Het had alles met musical te maken. En de NCRV en het programma Una Voce Particolare. Ja. Waar had ze auditie gedaan daarvoor? In Hilversum was dat, ja. En, wie ging dat toe? Ja, dat was spannend. Daar zit ook wel Ernst Daniel Schmidt en zijn productieteam. En dan hadden ze 5 minuten om te zingen en dan moesten ze maar proberen te overtuigen. Hoe was het geluk een compositie van Ding voorkeur te mogen zingen? Wat was dat? Dat was Someone Like You in een musical, Jekyll and Hyde. Je bent in de eerste ronde van Una Voce Particolare geraakt, maar daar moest een melodie zingen die ze niet had gekozen. Nee, dat klopt. Nee, ze hadden nu thema's en ze hadden dus Les Miserables bedacht. En daar hadden ze mij gewoon gezegd van, du moest On My Own zingen. Is dat het wat je likt? Is dat een melodie, was je het met kens uitstralen? Ja, ik was er heel vroeg met, want het was qua ligging heel goed en ik kon het al en ik vind het echt een gouden keus, dus ik was heel vroeg. Wat is dit heerlijk en goed. Zij hebben stemmen en moed. Ik had een privézangles gehad van Riet Kalle in Geleen. En nu sinds 5 jaar van Octaaf Hardy. Wie heeft het mooiste geluid? Wie klinkt en zingt er straks bovenuit? Riet Kalle had me voornamelijk klassiek geschoold. Maar ik wil graag me zo breed mogelijk oriënteren. En bij Octaaf Hardy doe ik eigenlijk alles, van licht tot klassiek. Dus hij zegt eigenlijk alles, brede oriëntatie. Maar een musical had daarin toch die grote vuurkuur? Ja, dat is toch hoe mijn hart het niet in uitgeeft. Het is licht, maar toch ook waar het ingewikkelder wie gewoon popmuziek. Er zit meer emotie in. Het spreekt mij wel erg aan. Er was ook eigen initiatieven in Maastricht, was woonachtig bij Ontplooid. Een kuurke opgericht of een koor, wat is het? Ja, musical koor Maastricht. Dat hebben we voor een aantal jaar geleden, 3 jaar geleden zelf opgericht. We zijn nu 2 jaar actief bezig. Ook immer hopelijk bekender aan te worden en verstreven wel naar een kwalitatief goed koor. Vooral het over het muzikale Ees gehad, daar komt vooral de muzikale familie Kokkelmans net voorbij. Door Peter Kokkelmans, door meester Kokkelmans, Seliger, maar ook door Frans Kokkelmans. En met hem gaan ze ook het op touw zetten rond de Christmas? Ja, ik ben gevraagd door de Lions Club van Sittard Geleen voor een kerstconcert te zingen.
als solist. En Frans Kokkelmans is toch gevraagd ook als solist. En we gaan ook geen duetten zingen. En dat zal dus in december plaatsvinden. We gaan naar Eponine, een meisje met een onmogelijke liefde. Florence Hamers. Wie ziet ze dat? Ziet ze dat als een voorlopig hoogtepunt, dat tv-optreden? Ja, toch wel, want het is iets unieks. We zijn niet snel met maken, ook met zo'n orkest en zo'n tv-opname. Wat toch wel net vaak voorkomt. Without a home, without a friend, without a face to say hello to. And now the night is near, now I can make believe he's here. Sometimes I walk alone at night when everybody else is sleeping. I think of him and then I'm happy with the company I'm keeping. The city goes to bed and I can live inside my head. On my own, pretending he's beside me. All alone, I'll walk with him till morning. Without him, I feel his arms around me. And when I lose my way, I close my eyes and he has found me. In the rain, the pavement shines like silver. All the lights are misty in the river. In the darkness, the trees are full of starlight, and all I see is him and me forever and forever. And I know it's only in my mind that I'm talking to myself and not to him. And although I know that he is blind, still I say there's a way for us. I love
Wie had ze zich kunnen verenigen met de uitslag? Toen kent ze zagen afgescheiden als tweede geëindigd achter een winnaar uit Winterswijk. Ja, ik ben er wel tevreden met. Het is jammer, ik zou het graag nog een keer willen doen in de finale natuurlijk. Dan kent ze er misschien nog meer van genieten omdat het zo snel gaat, maar ik kan me er wel met verenigen. Ja. Florence! Aangrijpend lied. Ik blijf het, dan komt lekker bij me staan. Aangrijpend lied, geweldig. Kijk of het indruk heeft gemaakt op onze jury. Fantastisch. Echt waar, ik vind het echt... Ja. Ja, verzond hij bij de ouders van het Florence Hamers. Trots op uw dochter? Ja, heel erg trots. Ik vond het erg leuk, ook wie ze het houden braak allemaal. Maar echt om uit te weten. Ja. En kent u ook verenigen met de uitslag? Ja, achteraf wel het woord. Natuurlijk, toen hebben ze immer dat het eerste werd. Maar het houdt het super perfect gedaan. Het houdt zo'n goede jurywaardering. Dus ik word erg tevreden. Ja. Middel, pap van het Florence, had het Florence bij nader inzien de zangtalenten voor dich geërfd? Dat denk ik niet, want ik ben alleen maar heel goed aan de tiek zingen. En voor de verder rest ben ik een beetje amuzikaal. Ik ga natuurlijk wel, houdt natuurlijk wel van muziek. Zeker in de klassieke kant vind ik het altijd leuk om dus in te luisteren. Maar afgelopen zaterdag vond ik het geweldig wie het Florence gezongen heeft. Er wordt aanwezig in het Hanse Theater in Zutphen bij de opnames in juni. En wens het nu terugziet, had dat toch een aparte bekoring, aparte charme? Ja, zeker had dat een aparte charme. Ik vond het zo geweldig wie de opnames waren. Die camera's, de entourage, alles was geweldig om dat eens een keer mee te maken. En zeker in zo'n geweldige studio. En helder klappen dan die had gedaan in beeld is volgens mij niet mogelijk. Nee, dat is absoluut niet mogelijk. Frans, zo heel geklapt wie het mogelijk wordt. En ik denk dat het dat ook verdient had. Nu had ik gehoord dat ze meteen na afloop, of dat die ouders meteen na afloop een telefoontje van John Bruggel aan kregen. Ja, dat klopt. Ja, dat bellen en feliciteert mij met mijn optreden. Ze waren erg leuk, ja. Is dit tv-optreden nu een stimulans om nog energieker weer te gaan op het vocale pad? Ja, ik denk het wel. Ja. Ik hoop ook dat er nu meer aanbiedingen zullen komen. Dus wie weet. Bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan. Door Heilandse filmer en fotograaf Huub Leufkens wordt niet alleen maar gek op de Zuid-Limburgse natuur, hij wordt ook geïnteresseerd in de tradities. Ja, en als het over Zuid-Limburgse tradities hebt, dan komt ze al gauw uit bij ons schutterieën. Daarom ben ik naar Itteren gegaan, naar het Schuttenfest, en sprak daar met historicus en schutter Luc Wolters. Ja, Itteren vergeet het dorpje aan de Maas. Tegelijkertijd zijn er ook beelden wat Leufkens heeft gemaakt van het OLS in Wessem, ook gelegen aan de Maas. Dat kan geen toeval zijn. Ten slotte heb ik een gesprek met de beschermheer van de Mechelse schutterie Sint Sebastianus, Jo Kokkelkoren. Oh
ja, laten we vooral de schuttersfeesten niet vergeten, die in bijna elk dorp van dit aan folklore zo rijke Limburg worden gehouden. Zelfs de dames doen mee aan het prijsschieten. En deze schutterskoningin heeft haar vrouwtje gestaan. En verder wordt er veel gemarcheerd, een potje bier gedronken, de koningen en keizers worden gekeurd, er wordt een dansje gemaakt in de feesttent en ook het befaamde vendelzwaaien wordt niet vergeten. Nou, we hebben dus het oorlogs van 1948 in Wessem gezien. En ja, qua optocht had dat best nog grote overeenkomsten met wie het nu gaat. Maar er zijn ook met name op de weiland toch wel flink het verschillen te zien ten opzichte van het hedendaagse schutterswezen. Wat was zo speciaal aan dat oorlogs van 1948 wat Leufkens gefilmd heeft? Ja, ik denk dat ze dat oorlogs in zijn tijd, moots plaatje, ik weet niet of dat uniek zo bijzonder wordt. Uiteraard, elk oorlogs had wel een bepaalde eigen invulling. Hè. Bijvoorbeeld in Wessem dat die veerboot te laat kwam en de gouverneur niet op die tol was voor de opening. Dat zijn toch allemaal dingen die ook bijbleven. En ook dat de winst van het zestal niet wordt toegekend, Neerhou gewonnen en toch mocht hij het huizen organiseren, dat allemaal reglementair nog niet in orde was. Maar als speciaal naar de beelden kieks, zijn me ook een paar dingen opgevallen die ja, best wel vergeleken kunnen werden en dan ja, toch verschillen laten zien. Enerzijds, er is een hele stoet van koningsparen langskomen die voor de keuring langs paraderen. Zich heel even melden bij het jurytentje en dan zeggen van welke vereniging dat ze zijn, werd ook druk geschreven. Ja, in dat tentje zit dan een aantal dames, dame van de notaris, de echtgenote van de dokter die daarvoor gevraagd wordt. Dat is ook niet meer. Hè. Dat is nu toch wel een kleine jurycursus voor. Wil ze die normen, en er is ook een normering inmiddels voor geschreven, wil ze die schuttersparen goed kunnen beoordelen. Verzenten ook die koningsparen, die zijn te binnen dus of ze weg zijn gelopen uit de Efteling, hè? Ja, dat is zo. Er zijn er een aantal bij die volledig in uniform zijn, maar er zijn ook erbij waar ze niet gerelateerd aan de uniformering van de vereniging, maar die gewoon ergens gekozen hebben voor een feerieke aankleding. Zoals we in de sprookjes zijn weggelopen. En als we naar de kostuums kijken, zeker de Zuid-Limburgse schutterieën, die zijn niet veel veranderd, hè? Nee, kijk, de Zuid-Limburgse schutterieën die hebben al vroeg voor de oorlog al gekozen voor een militaire uniformering. En dus is, maar dat is niet wat Leufkens gefilmd had, dat ook een heleboel andere verenigingen nog door waren, die nog niet in uniform waren, die gewoon het zondagse pak aanhouden met een sjerp en een albanenpadje op. En op basis daarvan zie je wel dat Leufkens kijkt dat het mooie beeld te pakken kreeg. Hè? De militaire geuniformeerde schutterieën, ja, die genieten dan ook op de film de vuurgang. Dat worden de zuidelijke en daar zien ze aan vast blijven houden. Wie ziet de toekomst er voor het schutterswezen uit? Ja, ik denk in dit trant dat ze de dorpsgemeenschap hecht moeten houden. En er is wel ook nu al dat verschil dat het bijvoorbeeld in een stad moeilijker is als voor een dorp om het bijeen te houden. Terwijl toch nog dorpsgemeenschappen zich goed bijeenpakken om zo'n verenigingsleven in stand te houden.
Ja, het is dikker gezegd, het is de cement van de samenleving. En ik wil kijken dat we genoeg steen houden, maar ook dat we genoeg cement houden om dat bouwwerk overeind te houden. Proficiat sowieso ben ik 150 jaar gestaan. Ook al zijn de vierde schutterie in al haar facetten als een waardevolle Limburgse traditie, voor veel schutters is het gewoon een hobby, een vorm van vrije tijdsbesteding, zo wie er tegenwoordig wel meerdere zijn. Het is natuurlijk, want ze kijken hoe de schutterijen vandaan zijn komen. Hè. Die SS is een groep van lui die dorpen beschermden tegen roversbenden en wat nog meer. Is het langzamerhand zeg maar, een cultuurhistorisch gegeven worden. Daarbij is traditie natuurlijk heel belangrijk. En heel veel schutterijen doen natuurlijk ook die tradities heel goed bewaken. Want dat is natuurlijk eigenlijk ook een van de kerngegevens van zo'n vereniging. Hè. Juist de traditie maakt dat zo'n vereniging ook eigenlijk zeg maar, over de eeuwen heen is blijven bestaan. En
Daardoor denk ik ook eigenlijk dat die verenigingen eigenlijk die eeuwen kunnen verstoren. Want nu nog in Nederland een vereniging op die 500, 600 jaar bestaat. Dat is echt uniek. En ik denk dat een van die kerngegevens is die traditie. Moet we dan de traditie in hier houden vanwege de traditie? Nee, dat moet natuurlijk. Het moet eigenlijk een vereniging ook zien als een soort organisch geheel. Hè. Dat moet altijd beweging zien. Hè. En zo'n vereniging moet natuurlijk ook een beetje interteach door. En daarin natuurlijk zou ze kunnen zeggen dat ze ook het meer beweging mogen zitten. Ben ik bijvoorbeeld schutterfesten neem, die werden hier vrij traditioneel afgewerkt. Hè. En af en toe had ik het gevoel dat het een speel is wat speelt voor de deelnemers. En dat het publiek toch ergens een beetje, ik wil niet zeggen boete gesloten werd, maar eigenlijk te weinig meekriet van wat ze nou eigenlijk aan doen. Je moet stil blijven staan, je mag zich niet bewegen. En mensen bijvoorbeeld één onderdeeltje pakt, de koningen en koninginnen, keizerinnen die trainen uit. Dan komt zo'n jurylid. Die beginnen dat te beoordelen, die kijken heel ernstig en er werd kleed opgehoven, even gekeken naar de show. Maar gingen wat er niet steeds weet, wat zijn ze nou eigenlijk aan het doen? Dus wenn bijvoorbeeld zo'n jurylid en de microfoon ging zo aan en zou zeggen, nou, dames en heren, dit is de koning en koningin van Mechelen. Stel dich maar even voor, bij Sudder. Wie valt de shot Sudder koning worden? En dan gaat dan zo weer. Ik wil niet zeggen dat ze gaan interview moest afnemen, dat ze nog niet beoordelen. En dan zie je aan de hand van wat ik beoordeel, of die koning en koningin het goed doet. En dan, dan betrekt ze het publiek daarin en dan werd dat een totaal andere setting. Wenn ze nu al 500 jaar zich gaan bewijzen, hè, dan zou het wel echt slecht zijn wenn het in onze tijd dus niet zou lukken om die vereniging in stand te houden. Dus dat is ook een verantwoordelijkheid van de samenleving en van de lui die lid zijn van zo'n vereniging. Hè. Het besef van dat ze dus in een vereniging is die al zo lang bestaat, die gedragen is worden door generaties achter elkaar. Wat voor een dorp onnoemelijk veel betekent dat. En wat samen eigenlijk met dat dorp altijd gegroeid is. Ik denk dat het een leuk beeld is en dat had ik al eerder geboekt is, wie dat boom wat er voor aan het huis staat. Er is ooit geplant worden. En wie dat boom geplant is worden, is ook een hek gezet worden. Wat is gebeurd? Die zijn langzamerhand in E gegroeid. Hè? En dat vind ik, dus is het eigenlijk ook een schutterij die zo vergroeid wie met het dorp is, wie eigenlijk dat hek met dat boom.